Breda Nu. Je weet het meteen. Goedenavond Breda, mijn naam is Laurent. Dit is het weekoverzicht. Belkeren telt. Zo heet het project dat is bedoeld om het gedrag van mensen te veranderen met tot doel een betere gezondheid. Deze week was er een gezondheidscheck voor inwoners van de Belkeren. We staan hier met Tim van Monet bij de actie Belkum telt. Wat gebeurt hier vandaag? We zijn vandaag begonnen met het project inderdaad Belkum telt. We starten daarmee met een gezondheidscheck, een healthcheck. En we willen eigenlijk zorgen dat mensen steeds meer beseffen over hoe belangrijk hun gezondheid en hun vitaliteit is. En daarvoor gaan we mensen nu meten. En aan de hand daarvan hebben we verschillende programma's die we mensen adviseren. Dat betekent niet dat ze per se mee moeten doen, maar daarin kunnen ze een keuze maken of ze dat willen, ja of nee. En dan gaat het voornamelijk om die intrinsieke motivatie om dat zelf iets aan de gezondheid te willen gaan doen. Ik ben van Vitaal Breda en wij hebben de ambitie om Breda de vitaalste stad van Nederland te maken. En daarvoor hebben wij een aantal partijen uitgenodigd die allemaal in Breda al iets doen op vitaliteit en gezondheid. En we hebben eigenlijk de programma's op elkaar gebouwd eigenlijk en hebben gezegd van ja, je moet wel eerst een nulmeting hebben. En daar heb je Avans Hogeschool voor nodig met de fysiotherapie studenten en allerlei andere partijen die daar ook iets mee hebben. En die hebben we allemaal bij elkaar gebracht en we zijn vandaag van start gegaan met die healthcheck en we gaan een mooi programma draaien met de deelnemers. Dit zit ook echt op de preventie van mensen. Joh, houd die spiegel even voor. Je hebt zelf de keuze om daar iets in te veranderen. En die intrinsieke motivatie ligt bij jezelf. We geven daar af en toe een trigger voor. En naast Belkrum hebben we wel als doel om heel Breda aan te pakken. En dit uit te rollen in verschillende wijken. En is het voor mij ook mogelijk om vandaag zo'n check te doen? Dat is zeker mogelijk. Zou je dat willen doen? Heel graag. Nou, dan gaan we zo meteen de procedure in. Leuk. Top. We hebben zowel fysieke testen, dus dan hebben we het over de bloeddruk die gemeten wordt, de saturatie die gemeten wordt en de handknijpkracht bijvoorbeeld. Maar er worden ook vragenlijsten afgenomen voor slaap en over positieve gezondheid. Dus dat gaat over kwaliteit van leven. En zo proberen we eigenlijk alle facetten proberen we mee te nemen in de gezondheidscheck. Wat heb je allemaal aan testen moeten doorstaan? Een stukje cardio, kracht moeten doen, bewegelijkheid, balans houden. Dus eigenlijk een beetje van alles wat. En nu ga je door naar het eindgesprek, ja. Het adviesgesprek noemen ze dat. Bang voor de resultaten? Nou nee, eigenlijk niet, maar ik ben wel benieuwd wat er uitkomt. En nou is de grote vraag natuurlijk, hoe fit is Belkrum? Ja, dat is een beetje de vraag. Dat gaan we over 12 weken gaan we dat weer zien, want dan hebben we de effectmeting. Dan gaan we kijken hoe dat is gegaan en hoe ze ervoor staan. Dus dat wordt nog even spannend, dat gaan we zien. Dus in de toekomst weten we gewoon welke wijk het fitst is? Ja, eigenlijk wel. Dan kunnen we mooi concurreren met elkaar, denk ik. Als je van iemand anders houdt, is het belangrijk dat je van jezelf houdt. Dat is het idee achter Lijf Lief. Ja, dit project is ontstaan eigenlijk vanuit het idee van we willen iets doen met Valentijnsdag. En toen dachten we van ja, wat willen we dan doen? Daar hebben we heel lang over gebrainstormd en dat wisten we niet zo goed. En we wilden iets doen met diversiteit en met inclusiviteit. En toen zeiden we van oké, wat kunnen we dan bedenken dat je met Valentijn een soort actie doet? En toen hebben we met elkaar samengezeten. Toen zeiden we van ja, maar als je van jezelf of als je van iemand anders moet houden of wil houden, dan is het eigenlijk ook wel van belang dat je ook van jezelf houdt. Dat is eigenlijk stap 1. Dus laten we daar iets mee doen. Van heb jezelf lief. Daar komt het vandaan. Waar waren de posters te zien? De actie was eigenlijk alleen in Breda te zien. Omdat beide bedrijven gesitueerd zijn in Breda. En toen dachten we van ja, we moeten ergens beginnen. Dus we beginnen gewoon in Breda, dicht bij huis. En proberen we een klein beetje verandering op gang te brengen. Waarom deze posters precies met Valentijnsdag en niet ervoor? Weet ik eigenlijk niet. We hadden het misschien ook wel ervoor kunnen doen. Maar juist omdat we met Valentijnsdag de boodschap wilden uitspreken van goh, heb niet alleen een ander lief, maar ook jezelf. Want deze dag draait ook om jezelf. Ja. Waarom naakt? Ja, dat is een hele goede vraag. Eigenlijk omdat wij van mening zijn dat als je naakt bent, dan kun je nergens meer achter verschuilen. Dan kun je kleding, die kan je niet. Je kunt niet door kleding heen kijken. En alleen naakt ben je, denk ik, je echte zelf. Waarom zulke spraakmakende
posters? Ja, we wilden toch ook wel een beetje een statement maken over vooral diversiteit. Maar we hebben er dus ook voor gekozen om bijvoorbeeld een ode aan je lijf te schrijven. Of althans, die is geschreven door Goedzooi. En die hebben we ook op posters laten printen en ook op aanzichtkaarten laten printen. Omdat we inderdaad ook wel dachten van, goh, niet iedereen zal het fijn vinden dat er bijvoorbeeld naakt te zien is. Hoewel dat ook prachtig is. Maar het moet vooral gaan om de boodschap. En dat probeerden we te doen door ook een ode aan je lijf te schrijven. Voor alle spaarders van de Eredivisie voetbalplaatjes was er een ruilmiddag in de Bisschophoeve te Heusdenhout. Hoe is dit idee ontstaan? Hoe dit idee ontstaan is? Nationaal wordt in elke Albert Heijn een ruilmiddag georganiseerd. Wij wouden het eigenlijk eerst niet houden. Maar door veel vragen van klanten en collega's die ook open stonden voor een ruilmiddag, hebben we toch besloten om hem te organiseren. Voor de hoeveelste keer organiseren jullie deze ruilmiddag? Het is lang geleden dat de ruilmiddag geweest is. Want normaal komen er nooit eredivisieplaatjes. Dus het is volgens mij een van de eerste keren dat in ieder geval deze Albert Heijn daaraan mee gaat doen. Worden dit soort middagen vaker gehouden? Niet dat ik weet. Komen er nou veel kinderen op af op dit soort middagen? Nou, het is pas net iets voor 2:30. Dus ik verwacht, we hebben het zo goed gepromoot in de winkel, op Facebook, overal en nergens. Dus ik hoop dat het toch wel, ondanks het mooie weer, dat er veel mensen op af gaan komen. Hoi, wie ben jij? Ik ben Tess. En wat doe je hier? Ik ben hier voor de ruilmiddag. Heb je nou veel plaatjes die je wil ruilen? Ja, heel veel. Heb je een voorbeeld? Ja, heel veel van de Leeuwinnen en nog een paar van NAC en zoveel, nog heel veel. En dan is het boek compleet? Ja, dan is het boek compleet. In de Grote Kerk in Breda vond de Engelstalige presentatie plaats van de Vuelta. Deze wielerronde, die in augustus 2020 plaats heeft, doorkruist West-Brabant van Breda naar Breda en is 194 kilometer lang. Het evenement werd feestelijk geopend door live muziek en de presentatoren kwamen in stijl het podium op. Daarnaast gaf onze eigen burgemeester Paul de Pla een toespraak. Fiesta Vuelta, celebration in the Netherlands, Utrecht, Den Bosch, Breda. We will show the world how beautiful we are. Cycling is in our DNA. Facing the wind, fighting the elements. Breda and Spain have an historical connection. A bond of giving and taking. Next year, Breda will be handed back to the Spanish for one day. And we are happy to do so. To be honest, the budget for sports is the most of the budget. Is not in the national plans, it's in the regional and the local plans. So it's, I really have to thank the provinces, Brabant and Utrecht, and the cities, Den Bosch, Utrecht and Breda, because their budget is 4 times the national budget when it comes to sports. And now, well, we're in Breda, we come to this city, and the third stage will be from Breda, and we have the start and the finish in Breda. So, Mr. Blan. Well, er hing een gespannen sfeer tijdens het bekendmaken van de routes. Iedereen was super benieuwd. De route gaat langs verschillende iconische plaatsen in en om Breda. Denk hierbij aan Oosterhout, Bergen op Zoom en Baarle-Nassau. So tell us, why did you choose for the Netherlands? Well, good afternoon everybody and thank you for your warm welcome. We got many, many, many reasons, but for me there is one special reason. I love Vuelta. I want all the best for Vuelta. And 2020 Vuelta mark 75 anniversary, 75 edition, 85 anniversary. And for me, there is nothing much better than to come here in 2020 to commemorate that special day for all of us. You know, for me, it's like a dream. You know, it's to be here in the land, in the country of cycling, where all the fans will be in the crowd as we could see in 2009. For me, it's a success warranty. You know, I don't see a better place to be part than Holland. Deze wielerwedstrijd laat echter nog wel even op zich wachten. Het vindt namelijk pas volgend jaar, augustus 2020, plaats. Maar als het eenmaal zover is, nemen we natuurlijk even een kijkje.
De Bredaanse onderwijswethouder Marianne de Bie opende peuteropvang Partout op openbare basisschool De Wildert in de Haagse Beemde. Vandaag hebben we een hele feestelijke dag. We vieren eigenlijk de officiële opening van de peuteropvang van Partout. We vieren ook dat we heel intensief met Partout willen gaan samenwerken. Echt een stip op de horizon zetten richting een integraal kindcentrum hier in de Haagse Beemden. Waarbij het eigenlijk zo is dat peuteropvang en basisschool zo nauw samenwerken dat het lijkt alsof het één organisatie is. En het uiteindelijk gewoon alle doorgaande lijnen vanaf 0 tot en met 12, 13 jaar hier op school aanwezig zijn. Het klopt dat bijna iedere basisschool hier in de Haagse Beemden een peuteropvang heeft. Maar die ontbrak nog bij de Wildert. Die heeft hier wel 20 jaar gezeten. Die hebben we over kunnen nemen. En we zijn heel eventjes dicht geweest, maar nu zijn we weer van start. We merken aan de aanmeldingen dat er toch wel heel veel vraag naar is. Als Partout staan wij voor het ontwikkelen van nieuwe vriendschappen. En dat doe je natuurlijk op iedere leeftijd. En wij vinden dat je daar zo vroeg mogelijk mee moet beginnen. Dus waarom niet als je 2 jaar bent? Daarnaast vinden we het heel erg belangrijk dat de kinderen iedere dag kunnen buitenspelen, dat er muziek gemaakt wordt en dat ze lekker in beweging zijn. Dus dat is eigenlijk wat we iedere dag met de kinderen doen. We werken al heel nauw samen met de BSO van Partout, maar we willen nu echt gewoon ook vanaf de bodem eigenlijk, vanaf die peuteropvang, door een hele intensieve samenwerking tussen met name groep 1-2 van onze school en de peuteropvang, zorgen dat er een onafgebroken ontwikkelingslijn voor kinderen aanwezig is. Kinderen eigenlijk niet in de gaten hebben van we zitten op de peuteropvang, we gaan naar de basisschool, maar dat gewoon in een vloeiende lijn doorloopt. En waarom is dat zo belangrijk? Ja, kijk, het is niet zo dat een kind op het moment dat hij 4 wordt, dat het een ander kind wordt. Dus het zijn dezelfde kinderen met dezelfde talenten, dezelfde kwaliteiten. En als ze op die manier gewoon door kunnen gaan, en wij kennen ook al op de basisschool de kwaliteiten en de talenten van die kinderen, dan is dat een heel groot voordeel. Als kinderen hier 's ochtends binnenkomen, we doen ook al de voorschoolse opvang, dus sommige kinderen zijn hier al vanaf 7:15, dat ze eigenlijk geen verschil voelen tussen of ze nou op school zijn of op de buitenschoolse opvang of de peuteropvang. Het loopt eigenlijk allemaal feilloos in elkaar over. Met lenteachtige temperaturen voor de tijd van het jaar stroomden de terrassen weer vol. Onze verslaggever Huub ging weer de straat op en vroeg aan de mensen, heeft u al lentekriebels? Oh, sorry. Ja, ik had jullie helemaal niet gezien, want ik ben namelijk echt heerlijk aan het genieten van het lekkere weer. Ik voel die lentekriebels al wel. Ik weet niet hoe het met jullie zit. Hey, weet je wat? Ik ga gewoon eens aan de Bredana vragen of zij de lentekriebel zou voelen door dit heerlijke weer. Nou meneer, u heeft het waarschijnlijk al gemerkt, het is weer lekker weer aan het worden. En ik ben eigenlijk wel benieuwd, krijgt u door dit weer ook al last van de lentekriebels? Nou, geen echte lentekriebels, maar ik ben wel van plan om vanmiddag in het bos te gaan wandelen. Ja, want ik ben jarig vandaag. U bent jarig vandaag, van harte gefeliciteerd. Dank u wel, dus vandaar. En heeft u nog wat leuks op de planning staan verder? Jawel, uit eten met mijn kinderen en de kleinkinderen natuurlijk. Hè. Dus en verder genieten van het mooie weer. Hè. Nou kan het, over een maand is het misschien nog weer volop winter, je weet dat natuurlijk niet. Vandaag zijn wij speciaal naar hier gekomen, ook omdat het zonnetje scheen. We dachten Breda, gezellig. En ja, je voelt dat iedereen is ook gezellig, leuk en ideaal. Heeft u dan ook bepaalde dingen wat het met u doet, die lentekriebels? Heeft u bepaalde leuke plannen die u onderneemt? Nou ja, net als vandaag. We komen zelf dan uit de Ridderkerk. En dus hebben we dit om een dagje naar Breda gezet. Een dagje Breda, inderdaad. Ja, soms ga ik met mooi weer wel op het terrasje zitten. Dat vind ik ook wel heel fijn. En wat voor dingen onderneemt u dan met die lentekriebels? Doet het iets met u? Nou, dat ligt aan de tuin bij ons. Dus dat moet dan onderhouden worden. Dus dat is gras maaien, knippen en van alles. Dat is recreëren in de zon. Lekker op het terras zitten. Ja, en soms moet ik dan van de vrouw de markt op en dan kaas gaan halen. Je komt wat meer buiten. Je gaat het terrasje doen. Je komt met vrienden meer. Je gaat met vrienden meer weg. Dus zo'n dingen, ja. Dat is toch eigenlijk helemaal niet erg, hè? Ja, ik hou niet van winkelen. Nee, dat kan ik me eens voorstellen. Maar het weer maakt het dan toch wel een stukje beter. Het weer geeft kleur aan het leven. Hè? Zonder meer, hè? Als de zon schijnt, altijd. Ja.
En wat doet het dan met u? Gaat u dan dingen ondernemen? Heeft u dan bepaalde plannen die u altijd uitvoert? Nee, je krijgt gewoon meer energie. Dus als je de winter achter je hebt gelaten, dan krijg je energie om allerlei dingen te doen. In je tuin of in je huis. Of je gaat er lekker op uit of je pakt een terrasje. Dit was weer het weekoverzicht van deze week. Bedankt voor het kijken, fijn weekend en graag tot de volgende keer.